Hulpdiensten gingen maandagochtend massaal naar de Smachtelweg in Venray, waar bij Pencolor een grote brand was uitgebroken. Ja, vanmorgen zijn wij gealarmeerd vanwege een grote brand hier op het industrieterrein. Er was sprake van een brand op het dak en daar is meteen groot op ingezet om te voorkomen dat het zo snel mogelijk uitbreidt. Er zijn 2 pelotons uitgezet. Dat betekent dat er best wel wat brandweerwagens onderweg zijn geweest. Puur ook om te voorkomen dat als het uitbreidt dat we er snel bij kunnen zijn en het heel snel kunnen blussen. Uiteindelijk is de inzet niet door iedereen nodig geweest en zijn er ook heel snel weer brandweerwagens naartoe gestuurd. Ja. En is er al meer bekend over de oorzaak van de brand? Nee, daar moet nog onderzoek naar gedaan worden. Daar weten we nu op dit moment nog niks van. Nee. Ja, er wordt onderzoek gedaan door een team brandonderzoek. Die gaan kijken wat de oorzaak kan zijn. En dat wordt verder gedaan met de eigenaar van het pand. En daar kunnen wij verder geen uitspraak over doen. Ja. Uiteindelijk is het opgeschaald naar grip 1. Waarom was de brand zo complex? Nee, er was sprake van veel rookontwikkeling. En de rookontwikkeling ging ook richting Hotel Astoria. En daarom hebben we snel opgeschaald om te voorkomen dat de rookontwikkeling echt groter werd. De hulpdiensten worden dan bij een grip 1 bij elkaar geroepen, de verschillende disciplines, zodat er snel overlegd kan worden en snel ingezet kan worden waar nodig. Ja. En wat betekent het voor de omliggende bedrijven of de omwonenden? De omliggende bedrijven die hebben zelf een noodmaatregelen getroffen. Er zijn diverse bedrijven zijn inderdaad naar buiten gegaan, netjes volgens de BHV-planning. Dat hebben ze goed gedaan. En uiteindelijk konden ze ook redelijk snel weer naar binnen toe, want de brand op het dak was snel onder controle. En we hebben natuurlijk te maken met een verffabrikant. Komen dan ook nog gevaarlijke stoffen vrij? Of? Ja, daar hebben we metingen naar gedaan, vooral ook in het bluswater natuurlijk, want we gooien er een hele hoop bluswater op. Dan kan het zijn dat er gevaarlijke stoffen in komen. Er zijn ook meteen metingen op gedaan en er zijn verder geen schadelijke stoffen in het water aangetroffen, gelukkig.